Yo yo, dat is je boy Siddo. Terug met nog een reekse video. Die keer was het Narsko van Edel Tams, Yal Phoenix in Capital Yal. Yeah. Let's go. That's bad money. I don't want you to have that money. Dad, I earned that money. I said I want you to stay away from him. Dad, please listen to me. I said you stay away from him. Dad, listen to me. Did you hear what I said? You stay away from him. So he was right. Look at me. He's a sucker, Dad. He's a sucker. He's wrong. Don't take much strength to pull a trigger, but try and get up every... Rapid is dead. Day after day and work for a living. Let's see him try that. Then we'll choose the real tough guy. The working man's the tough guy. Your father's the tough guy. No soundweight, metal bit, open waarheid. Uit die kaapheid, korte paasheid. Kan moet zit, hoe die straat loopt. Wakker slaap of je loopt. Brand deel vaakheid. Alle haat mij, kan maar kwaad blij. Spread met love, cause daar waar ik erop zei. Donker diepte waar die zaak schuift. Zelfde tijd, nu met afscheid. Van uw naarfeest, op wat een zwart kaart vreet. Soos apartheid, spreek uit die ziel uit nooit. Uit die hart uit, net een bloedpomsatie. Voor die bloodwave, walle raakwijs. Krijg die kaasrijk, zaag my je bonens op. Soos ek plaat snijd, onder een wit man bij je victory. Wat my kaart puit, kijk die maak hooi. Strictly waarheid, het is my destiny. Kan my waarde op die skaal gooi. As hy saam my, bied my halfway. Ek is nabij, generaal van die generaties na my. Away, en hy direct my way. Rip het uit mekaar uit, ja ke fucking ballen. Sommige mannen wat hij op verbloeden, plakken wat veel genoeg is. Dat is mannen wat zien en hij moeders voor jongen wat druk op je kracht geven. En ons op ik in die hoed is. Wil mannen niet zoet is, wil zieke maar laat me toe kus. Koos sommige zoet is, kan koppen met killes en doetes. Zo vanaf wat kippen niet aan en die boetes is. Voor we dan opgezaagd, wat babbelt ze opgezaagd. Ze is hoedboei, die zal ze opgezaagd is. Die prijs hebben bijkijt, als we wel een deel op zullen mijn stempel optijd. Spes hebben bijtijd, zal u spes hebben bijkijt. Skom maar naar eikreed, nu staan feit. Zij je maar toekijt, zij kan het zo krijg. Als ik aan een moed blijf, zal er een boel blijf. Zien ze dit bloedwee, zij als een pijler, dan klinkt het kei op een babbel te veel kijk. En ze hebben confused. Damn, yo. Ik zal focus op die video, man. Die keer is dat. Ik zou het verhalen wat die video geëten. Die video is. Sommige mannen wat hij op verbloeden, plakken wat veel genoeg is. Dat is mannen wat zien en hij moeders voor jongen wat druk op je kracht geven. En ons op ik in die hoed is. Wil mannen niet zoet is, wil zieke maar laat me naartoe kus. Koos sommige zoet is, kan koppen met killes en doetes. Zo vanaf wat kippen niet aan en die boetes is. Voor we dan opgezaagd, wat babbelt ze opgezaagd. Ze is hoedboei, die zal ze opgezaagd is. Die prijs hebben bijkijt, als we wel een deel op zullen mijn stempel optijd. Spes hebben bijtijd, zal u spes hebben bijkijt. Dus kom maar naar eikreed, nu staan feit. Zij je maar toekijt. Nou, yeah, Yal Phoenix was, Ze is hoedboei, die zal ze opgezaagd is. Die prijs hebben bijkijt, als we wel een deel op zullen mijn stempel optijd. Spes hebben bijtijd, zal u spes hebben bijkijt. Dus kom maar naar eikreed, nu staan feit. Zij je maar toekijt, zij kan het zo krijg. Als ik aan een moed blijf, zal er een boel blijf. Zien ze dit bloedwee, zij als een pijler, dan klinkt het kei op een babbel te veel kijk. En zij hebben confused leek, kijk zij kan het zo krijg. Zij hebben bemaakt leek, zij is een soldaat en zij hebben gemaakt leek. Ik koppen met looie stijlen aan de teken. Zal er een boel blij, zien ze dit bloedwee. Zij als een pijler, dan klinkt het kei op een babbel te veel kijk. En zij hebben confused leek, kijk zij kan het zo krijg. Zij hebben bemaakt leek, zij is een soldaat en zij hebben gemaakt leek. Ik koppen. Ze is een soldaat, ze gaan maas blij. Het zo krijg, als ik aan een moed blijf, zal er een boel blij. Zien ze dit bloedwee, zij als een pijler, dan klinkt het kei op een babbel te veel kijk. En zij hebben confused leek, kijk zij kan het zo krijg. Zij hebben bemaakt leek, zij is een soldaat en zij hebben gemaakt leek. Ik koppen met looie stijlen aan de tekens, joh, let je de zoet krijg. Ik ken die van binnen, niet voor jou zal ik zoeken. Hoe staan er wat binnen schaap en zij wel een koud is. Zij was op zoek naar die beef en kat, nou is als ik nou maar niet bullshit.
honden is een papi. Kijk, dan man is een target. Maar je maakt op hulle dit gemaakt. Maar zij is op je level van mijn kaap. Want die leeuw was uit tegen veel koos. Ik kill mijn leid. Zijn max uit op hand. Hier niet buitenland. Ja. Kijk, ik is niet exactly. Hij is exactly. Hoe kom mijn enemy aan hippie? Is hulle belie 50 aan mijn diepte, mijn diptie. Gie hulle aan mijn epilepsie. Ik speel met colleptie. Met de go to the backseat. Wat zijn coach is een blitzie. En die potes is voor dan opgezaagd, wat ze opgezaagd is, hoedboei, die zal ze opgezaagd is. Game over. Yeah. Fuck. Oké. De music video het me. Die mij nou weggevat van die lyrics en shit. Oké, ja. Maar elke keer zo weer, als ik op luister zo naar die music video te kijken, zal ik het krijgen. Yeah, man. Altijd crazy gegaan. Yeah. Oké, man. Thanks. Deze video gekeken. Niet vergeet om te like, subscribe, say, kom on. Yeah.